Hello, beautiful people all around the world, but particularly in Holland. Hallo lieve mensen, overal over de hele wereld, maar natuurlijk speciaal in Nederland. My name is Jai-Jagdeesh, which you probably already know because you've probably clicked on this knowing that some big thing is happening with the longtime sun. Ik ben Jai-Jagdeesh, maar dat wist je waarschijnlijk al, want je kijkt deze video omdat je weet dat er iets aan het gebeuren is rond de vertalingen van de Longtime Sun. And if you've stumbled across it by accident, hooray, because now I shall tell you. En als je per ongeluk naar deze video kijkt, dan hoera, want je krijgt het allemaal uitgelegd. That this is the 7th of 9 versions of Longtime Sun that I am rolling out this winter into spring. Dit is de zevende vertaling van de negende, van de 9 in totaal, die op het moment uitgerold worden. And it is, as you might imagine, Dutch. En zoals je je waarschijnlijk al wel voorstelt, is deze in het Nederlands. I'm here with my beautiful friend Kitty. Oh ja, deze moet ik even vertalen. Ik ben hier met mijn prachtige vriendin Kitty. And she has so graciously agreed to come on and do this with me. En ze heeft, ik vind graciously een heel moeilijk woord in het Nederlands. Kan ik niet zo snel bedenken, maar jullie begrijpen hem wel. Geaccepteerd om dit voor mij te doen. Even though she's just had quite an accident and is in recovery. Ook al heeft ze net nogal een serieus ongeluk gehad en is ze aan het herstellen. I only know a part of the story. We haven't gotten full details because it's important for recovery to happen first. Jai weet nog niet het hele verhaal van het ongeluk, maar het belangrijkste is het herstel en dat ik mee kan doen aan deze vertaling. But there was a hand injury and a knee injury and a bike was involved and surgery is about to happen and my heart is aching watching it all. Het is een heel Nederlands ongeluk, inderdaad, met een fiets, gebroken knie, gebroken hand en morgen een operatie. Kitty has asked me to let everybody know that she's on some painkillers and so her mind is a bit fuzzy. Ja, Kitty gebruikt pijnstillers en daardoor werken haar hersenen niet zo optimaal als normaal. And there may be a moment when something I say just gets lost in the fog. Dus sommige dingen die door Jai gezegd worden, zullen een beetje in de mist verdwijnen misschien, maar ik ga mijn best doen. And she and I will take a moment to figure it out while you giggle at us, and that's fine. Ik en Kitty gaan het allemaal uitvogelen, terwijl jullie een beetje kunnen giechelen als het verkeerd gaat. So Kitty actually produced the last concert that I did in Amsterdam, which was last September. Kitty was de producer van het laatste concert dat ik deed in Amsterdam, laatste september, 6 september. That happened to be the day that my most recent album came out, All Is Now Light. En dat was ook de datum dat mijn laatste album uitkwam, All Is Now Light. And so we did a little bit of live streaming on Facebook for the opening track, which was the Guru Ramdas. En we deden toen een livestream van het eerste nummer van het concert, de Guru Ramdas. We wanted to celebrate, and also it was such a joyous audience that it felt really special and important to bring as many people together in that moment as possible. We hadden echt de behoefte om het te vieren en er was zo'n enthousiast publiek dat het heel speciaal voelde. Ik weet niet of ik dit helemaal goed vertaald heb. I'm not sure I translated the whole sentence. But... That's okay. It was my fault for giving you such a long one. I couldn't clip it in time. My mouth kept going, ba-da, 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 ba-da. No problem. Beyond that, at the end of the evening, I plucked up my courage and decided to sing the Dutch version of Longtime Sun right then and there. En daarnaast heb ik aan het einde van het concert al mijn moed bij elkaar geraapt om de Longtime Sun in het Nederlands te zingen.
And I don't mind saying it was completely terrifying because with all of these languages, En ik vind het niet erg om te zeggen hoe ongelooflijk eng ik het vond. Zoals met al deze talen. there's a part of me that's nervous that I'm going to change a word by accident ever so slightly. En zoals bij alle vertalingen ben ik bang en een beetje nerveus dat ik bepaalde woorden zal verdraaien of niet goed zal uitspreken. And in changing the word, change the meaning and insult the entire audience. En door het verkeerd uit te spreken, per ongeluk een hele andere betekenis aan een woord geven en misschien wel het hele publiek diep te beledigen. But the audience there was so enthusiastic that I think I didn't tell any of them that, well, I think I didn't insult any of them. Het publiek was zo enthousiast dat ik ervan uitga dat ik niemand iets genoemd heb wat niet de bedoeling was. That gave me a bit of courage to do the same thing, singing the local version live on in different locations. En dat gaf me de moed om de vertalingen ook op andere plekken te zingen. For a couple spots on the rest of the tour, German and Spanish, both of which have already been released. Tijdens de rest van de tournee, bijvoorbeeld Duitsland en Spanje, die inmiddels de vertalingen ook al vrijgegeven zijn. Dat is niet het juiste woord, maar jullie begrijpen het wel. And I feel like it was very good starting practice for always singing all versions when I go on tour in the future. Ja, en het was een hele goede oefening om gewoon al die vertalingen te zingen in de toekomst. In al die Thus landen. far, oh, beg your pardon. No problem. Thus far, we have released Spanish, Mandarin, Chinese, and Portuguese. Tot nu toe hebben we al uitgebracht Spaans, Mandarijn, Chinees en Portugees. After that came German, Italian, and Russian. Daarna kwam nog Duits, Italiaans en Russisch. And these final three, Dutch, French, and Turkish. En nu nog de laatste drie, Nederlands, Turks en French. En Frans. These final three were the ones that challenged me the most. En de laatste drie waren ook de drie talen die de grootste uitdaging vormden. Dutch was, it required so much attention to shaping my mouth in a way that I'm not used to shaping it. Het Nederlands was echt een uitdaging omdat ik mijn mond moest bewegen op een manier waar ik echt niet aan gewend ben. And that was particularly true also of French and German. En hetzelfde gold voor Duits en in het Frans. But I can't tell you how challenging it was for me to make sure that when I sang a word with in it, it sounded nice. En het was niet gemakkelijk om het geluid te maken en dat ook nog mooi te laten klinken. So I'm giving every language an award each week. I was just going to give an award for the most challenging one, but no, every language deserved something. Dus ik geef elke week, elke taal een award, een soort prijs. Omdat ik niet de moeilijkste wilde doen, maar ik wilde gewoon niet alleen een prijs wilde geven voor de allermoeilijkste taal, maar elke taal een eigen prijs wilde geven. And for, I can't pronounce this properly, de Nederlandse taal, did I get that right? Yeah. For the Dutch language. Voor de Nederlandse taal. The award is for stretching me way outside of my comfort zone. De prijs wordt gegeven om mij enorm uit mijn comfortzone te halen. Yeah, but we got there in the end. And in fact, Kitty was my language and pronunciation consultant, which I so appreciated. En het is uiteindelijk allemaal gelukt. En Kitty was ook de vertaler en hielp me bij het goed uitspreken van de woorden. In fact, I appreciate a lot of things about Kitty, not least of which is that she's here with us now doing this while she's in recovery.
Er zijn veel dingen die ik in Kitty waardeer. En niet alleen dat ze hier nu bij ons is terwijl ze aan het herstellen is. But also she holds a very important space in the Dutch community, specifically in Amsterdam. Maar ze vervult een belangrijke rol in de Nederlandse gemeenschap en met name in Amsterdam. She's got a studio called Narzee out in Eiburg. Ze heeft een studio genaamd Naarzee in Amsterdam-Eiburg. And I've done a couple of events there in the past and also just been on the receiving end of beautiful things that have happened there. Ik heb daar al verschillende events gedaan, maar ben ook de ontvanger geweest bij verschillende bijeenkomsten daar. Kitty refers to it as a concrete oasis, and that could not be more true. It is one of those places that will fill you up just when you walk in the door. Kitty noemt het graag haar stadsoase of betonnen oase en dat klopt helemaal. Omdat als je binnenloopt, dan voel je de speciale energie direct. Kitty teaches a couple of different classes there, one of which is trauma-sensitive yoga. Kitty geeft er verschillende lessen. Eén daarvan is trauma-sensitieve yoga. Another of which is a yoga nidra workshop, which has live music by a friend of mine, Gabrielle, who's just the best. En andere zijn soms de yoga nidra lessen met live muziek van Gabrielle Morvin, die een hele goede vriend van me is. And she won't be teaching in the near future, but the classes continue to go on with lots of other teachers. And I hope you will visit Narzee. Ja, in de nabije toekomst geeft Kitty zelf even geen les, maar de lessen gaan gewoon door, worden vervangen. En ik hoop je te zien bij Narzee. So my connection to the Dutch community and to yoga practicing communities around the world is why I made these versions of Longtime Sun. En de verbinding die ik voel met de Nederlandse gemeenschap is een van de redenen waarom ik deze vertalingen heb gemaakt van de Longtime Sun. It's been a great privilege of my life to get to travel as much as I have. Een van de privileges in mijn leven is dat ik de kans krijg om heel veel te reizen. And so I've gotten to meet people in countries all over the world who are practicing Kundalini yoga or some sacred heart healing practice. En zo krijg ik de kans om mensen te ontmoeten van over de hele wereld die Kundalini yoga doen of op een andere manier iets uitoefenen wat met de ziel van doen heeft. Vrij vertaald. And I've always, of course, spoken and sung in English or in Gurmukhi while I have visited those countries. En tot nu toe heb ik natuurlijk altijd in het Engels of in het Gurmukhi gezongen als ik deze landen bezocht. But then there was this moment when I had a couple of my English songs poetically translated into Spanish. Maar op een gegeven moment waren een aantal van mijn liedjes vertaald in het Spaans. And I sang them for an audience in Mexico, Light of Love in particular. En ik heb ze toen voor een publiek gezongen in Mexico en in het bijzonder Light of Love. And several people afterwards came up to me and said, you know, that song is meaningful to me in English, but it's completely different and goes all the way into my bones when you sing it in my mother tongue. En na het optreden kwamen verschillende mensen naar me toe om me te zeggen, ik hield al van dit nummer in het Engels, maar nu ik het in mijn eigen taal hoor, gaat het echt tot in mijn botten. So at a certain point in time, I started thinking, how can I do something like that for all these different communities that I have visited in the past? En daardoor begon ik na te denken over wat zou ik kunnen doen om dit meer te doen, deze vertalingen, voor alle verschillende gemeenschappen die ik bezoek tijdens mijn reizen. I knew Light of Love was too long to get a translation in every language.
Light of Love is duidelijk te lang om in al die verschillende talen te vertalen. That would be, oh, that feels like it would be impossible, but let me not say, because who knows? Het voelt op dit moment als iets onmogelijks, maar je weet maar nooit. Je weet maar nooit. Exactly. See, However, you're so much better at Dutch than you think. Whenever I visit Amsterdam, I remind myself of my most important phrase, which is, spreekt u Engels? Do you speak English? Iedere keer als ik in Amsterdam ben, dan herinner ik me de zin, spreekt u Engels? Which means, do you speak spreekt u Engels? Yeah. Anyway, I realized that since it's just 4 lines, The Longtime Sun was one that I could try to get translated in a lot of different languages. En omdat de Longtime Sun maar uit 4 regels bestaat, leek dat me een goede om in veel verschillende talen te vertalen. And I could probably pronounce it in most, if not all of those languages. En de kans was ook aanwezig dat ik dat ook zou kunnen uitspreken in al die verschillende talen. I can't promise perfection. Nobody should promise flawlessness. Ik kan geen perfectie beloven, maar dat zou ook niemand moeten proberen om perfectie te beloven. But I did put my whole heart into every version, and we did make sure that I'm not insulting anybody in the process. Maar ik heb heel erg mijn best gedaan. En ik denk dat het gelukt is om niemand te beledigen tijdens deze taak. So it's very exciting to me that now the Dutch version is available to everyone who speaks Dutch and Flemish. Ik ben heel erg blij dat nu deze Nederlandse vertaling er is voor iedereen die Nederlands spreekt en ook Vlaams. And we've done a couple of things to make sure that it can get woven into your life and practice very easily. En we hebben verschillende dingen gedaan om het zo makkelijk mogelijk voor je te maken om deze vertaling soort van te integreren in je praktijk die je doet. One of those things is I've created a Spotify playlist of the Aquarian Sadhana, all the pieces of the Aquarian Sadhana that ends specifically in the Dutch Longtime Sun. Een van de dingen die ik gedaan heb is een playlist te maken met de hele Aquarian Sadhana. En die eindigt dan met de Nederlandse Longtime Sun. So for one thing, you'll be able to have it as a part of that practice anytime you choose to do it. Dus zo kun je ervoor kiezen om dat een deel te laten zijn van de oefeningen die je doet. And for another thing, you'll always know where to find it in case you are teaching yoga classes and want to end with the Dutch Longtime Sun. En je kunt hem zo ook vinden, mocht je hem willen gebruiken gedurende de lessen die je geeft. En je zou willen eindigen met deze versie van de Longtime Sun. You'll find this playlist and all the ones for all the languages before this on Spotify on my page. Je vindt deze playlist op Spotify en ook alle andere met alle andere vertalingen. Although I should say we are having some Mercury retrograde challenges at the moment, and some things aren't linking up as they're supposed to. So if you can't find it on my page, just do a search. Ook al zal niet alles even vlekkeloos verlopen door de Mercury retrograde. I don't know how to translate that. I don't know that there is a translation. Maar ik ben ervan overtuigd. Iedereen begrijpt dat. Ze gaan er soms wat dingetjes mis, maar toch uiteindelijk lukt het wel. And now, of course, there will be a very easy, quick link in the caption attached to this video that will take you directly to the playlist. En bij deze video zal een link zitten, waardoor je heel snel kunt klikken naar en dan meteen bij de goede playlist uitkomen. So that's one very easy way to begin. Dus dat is een hele makkelijke manier om te beginnen. Now, the second thing that I was planning to do with this track is something that is going to get postponed for a bit.
Een tweede ding wat ik van plan was om te doen met deze vertalingen, wordt voor dit moment even uitgesteld. I've been speaking for the past 6 or 7 weeks now about leading the next Spirit Voyage 40-day global sadhana. Afgelopen weken heb ik het gehad over dat ik de volgende wereldwijde sadhana zou leiden. It was going to be from April 1st through May 10th. Het zou beginnen op 1 april tot 10 mei. And we were going to do it in such a way that wove in as many communities as possible. En we wilden het op een manier doen dat zoveel mogelijk verschillende gemeenschappen deel van zouden kunnen uitmaken. Meaning that we were going to get translations for each of my daily messages, and we were going to make specialized videos in this same style for each of the languages. En we zouden boodschappen en ook videoberichten toevoegen voor iedere aparte taal. So that it could be a truly global practice, no? Zodat het op die manier echt een wereldwijd iets zou worden. But I confess that with some of the things that are currently happening in my life and in my community, Maar ik moet bekennen dat op dit moment, met de dingen die gebeuren in de gemeenschap, maar ook in mijn persoonlijke leven, I am missing the inspiration, the clarity, the grounding, and the joy. Daardoor ontbreekt het me aan de inspiratie en het plezier en ook de helderheid om dit te kunnen doen. That are all required to be able to hold that kind of space for a global community. En dat is wel echt nodig om dit te kunnen doen voor een wereldwijd platform. There was a part of me that was sure that I would be able to rise to the occasion. Een deel van mij was ervan overtuigd dat het me wel zou lukken om het toch te doen. And I also recognize that our community needs practices like this in the moment for healing. En ik ben me ter volle van bewust dat onze gemeenschap juist nu deze oefeningen nodig heeft. But I stopped and I listened to my heart and I got really pragmatic. Maar ik ben even gepauzeerd, heb een pauze genomen voor mezelf en heb echt goed naar mijn hart geluisterd. En toen werd ik toch vooral praktisch. And I realized that my heart is a bit too broken right now to be able to hold that space. En ik realiseerde me dat mijn hart gewoon te veel gebroken is om dit op dit moment te kunnen doen. And as the airlines so regularly remind us, you have to put on your own oxygen mask first before you put on anyone else's. En zoals alle vliegmaatschappijen ons steeds weer vertellen, moet je altijd eerst je eigen zuurstofmasker opzetten en daarna pas dat van een ander. So that's what I'm working on doing right now. And I promise we will set a new date range as soon as possible. En dat is precies wat ik op dit moment aan het doen ben voor mezelf, zorgen en herstellen. En ik beloof je dat er een nieuwe data en een nieuwe serie van datums komt. I had made a joke in one of the earliest videos, Longtime Sun promotion videos. Ik heb eerder in een van de promoties van de Longtime Sun een grap gemaakt. That we were starting the sadhana on April 1st, but it wasn't actually an April Fool's joke. Dat we weliswaar de wereldwijde sadhana op 1 april begonnen, maar dat het geen 1 april grap was. Turns out I was wrong. Blijkt nu dat ik ernaast zat. And it's really a bummer, but I know you'll understand and we'll come together again when it's possible. En ik snap dat het echt een teleurstelling is, maar dat je het misschien ook wel begrijpt. The next piece of the big picture het volgende stuk van het grotere geheel is that I was going to be, and in fact still am, is dat ik zou worden en nog steeds ben.
leading the sadhana chants at the next Satnam Fest, which is in California in early May. Ik wel de sadhana leid gedurende Satnam Fest. En dat is in... Sorry. Alles goed, alles goed. And there's a slight noise. I have to take my pills. But it can wait another 10 minutes. Sorry. Are you sure? You can take them now. No, I'm okay. Okay. Go on. Sure, no, that's totally okay. Can you repeat the last sentence and I will step Yes. back in? I'm going to be doing the sadhana chants live at Satnam Fest in California in early May. Ik ga de sadhana wel leiden en dan live tijdens Satnam Fest in mei in Mexico, New Mexico. Oh, in California, not New Mexico. Oh, sorry. That's okay. In Californië, niet in New Mexico. Mijn fout. Mijn excuses. And that was meant to be the 40th day celebration for us, because it was going to be on May 10th. En nou, dat zou eigenlijk de afsluiting zijn van de wereldwijde sadhana op 10 mei. So it's no longer going to be the 40th day of a group practice, but I will still be there. I will still be singing. I will still be holding that space in that moment. Dus ook al is het niet meer de 40ste dag van die wereldwijde sadhana, dat live evenement gaat dus zeker wel door en dan ben ik daar ook. And I had originally been letting people know, and I'm going to say the same thing now. En ik heb meteen al mensen toen laten weten, en dat ga ik nu nog een keer zeggen. That we're going to do our best to live stream it so that if you can't be there in person, you'll still be there. We gaan ons best doen om het te livestreamen, zodat als je er niet bij kunt zijn in Californië, je toch kunt meemaken. It will depend on if technology cooperates. So please be patient with us if we get stuck. En het is natuurlijk een beetje afhankelijk van de techniek of die meewerkt of niet. Yeah. We'll, if you can come to Satnam Fest because it fits into your schedule or your budget or your geography. Als je niet naar Satnam Fest kunt komen omdat het niet uitkomt om financiële redenen of afstand of tijd of andere redenen. I would love nothing more than for you to be there with us that week. We're going to be, I believe, working on some deep healing. Jai bedoelde net te zeggen, sorry, I made a little mistake. No, that's okay. Als je erbij kunt zijn in Californië, als je het je kunt veroorloven, dan zou Jai sorry, ik ben even door de war. Fantastisch als je erbij bent in Californië, omdat het heel bijzonder gaat zijn en hele bijzondere oefeningen. Are you good? Are you okay? I'm okay. Am I making them too long? A little bit. Okay, I will tidy it up. Mind. But also we're nearly at the end and my stomach is letting me know this as well. It keeps making very loud noises. So if you can come be there, we would love to have you. Dus als je erbij kunt zijn bij Satnam Fest, dan zouden we het fantastisch vinden als je erbij bent. If you can come be a part of the community healing, we'd be so grateful. Als je deel kunt uitmaken van het helingsproces wat nu gaande is en op gang moet komen ook voor onze gemeenschap, dan zijn we daar heel erg dankbaar voor. And if it doesn't fit into your life for one reason or another, maar als het op dit moment niet in je leven past, voor welke reden dan ook, we'll do our best to put it online for you. Dan gaan wij heel erg ons best doen om het online te krijgen voor je. And that is all for now. En dat is alles voor nu. Dat is alles voor nu. So I hope you enjoy this version as much as I loved making it for you. Ik hoop dat je geniet van deze uitvoering zoals ik ervan genoten heb om het voor je te maken. I hope that you are taking as good care of yourself as I am striving to take of myself.
Ik hoop dat je net zo goed voor jezelf zorgt als ik probeer voor mijzelf te zorgen. And if you could join me in all of us together sending Kitty a huge beam of healing energy, she'll benefit greatly these next 6 weeks. En als je met mij samen een grote straal helende energie naar Kitty wil sturen, dan heeft ze daar voordeel van de komende 6 weken. En het liefst morgen middag. Surgery. Yeah, thank you so much for doing this today. You're welcome. I love you. I love you. And well, I know we'll be in touch in other ways, but for the moment, I cannot possibly tell you how grateful I am for the space that you hold in Holland. Ik wil je bedanken dat je bij me was en ik kan niet zo goed de woorden vinden om te zeggen hoe dankbaar ik ben dat je doet wat je doet in Nederland. To everyone on the internet, sending you so much love. Aan iedereen die online is en via internet, heel veel liefde. Liefde, I know that word. How do I say goodbye in Dutch, Kitty? Dag! Dag!